Ik ben nu op de kleedkamer GDST. Weten jullie al je verhalen? We weten wel. Ik heb het aan degene gevraagd die daarover gaan. Maar Sterre, wij worden. Daar gaat hij. Succes, Peet! Dus als jij hem nu op plat schiet in één keer, krijg je weer 100 euro. Yo mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Misschien horen jullie het een beetje aan mijn stem, maar ik ben verkouden. Ik ga vandaag iets heel erg leuks doen, want ik ga vanaf vandaag beginnen met weekvlogs. En het is vandaag maandag. Ik ga eigenlijk een beetje, ja, mijn week filmen. En wat leuk is, het is nu 7 uur op een maandag. En ik ga nu met de auto naar Amsterdam, want ik heb repetities voor GTSD. Dus daar ga ik nu heen. En met de repetities doe ik altijd gewoon mijn klofje aan. Dus een vest, mijn joggingbroek en mijn nieuwe GC's. En dan stap ik de auto in en dan ga ik daar eten, tanden poetsen en doe ik eigenlijk daar alles. Dus ik stap echt letterlijk zo mijn bed uit en dan ga ik richting Amsterdam. Dit is de auto van mijn opa en oma. En het is heel chill, want die wonen eigenlijk soort van standaard een beetje in Spanje. Dus die kan ik altijd lenen. Het is wel heel erg jammer, 20 juni moet hij weg en dan heb ik geen auto meer. Dus dat wordt eventjes kijken hoe we het allemaal gaan doen. Maar ik ga dus nu naar Amsterdam, dus let's go. Oké, we zijn onderweg naar Amsterdam en ik ben nog best wel moe, maar ja, dat is straks alweer over. Het is ongeveer 3 kwartier rijden naar Amsterdam, dus dat is prima voor mij te doen. We zijn aangekomen in Amsterdam, dus we gaan nu lekker repeteren en dan zie ik jullie zo, want ik mag daar niet filmen. Joe! Ik heb net mijn eerste scènes gerepeteerd en ik ben nu op de kleedkamer bij GTST. Ik kan wel eventjes laten zien of jullie dat misschien leuk vinden. Dit is de kleedkamer en het is eigenlijk gewoon vrij simpel. En we hebben hier gewoon spiegels, een wasbak en hier chillen we eigenlijk gewoon altijd een beetje. Hier leer je scripten, ben je aan het eten af en toe. Je hebt een tv en daarop kan je zien welke scènes er beneden bijvoorbeeld worden gedraaid. En hier hangt de kleding en dit is mijn bank, hier chill ik altijd op. Dus dat is de kleedkamer. Maar goed, ik heb dus nu ongeveer 2,5 uur pauze. En de studio's hier zitten dicht bij de arena. En je hebt daar zo'n winkelcentrum. Dus misschien dat ik daar heel eventjes langs ga. Even kijken of ik nog iets nodig heb. Want ik heb nu pauze. En anders dan, je kan ook gewoon hier blijven chillen op je kamer. Maar het is misschien, ik vind het altijd fijn om gewoon iets te gaan doen. Dus ik ga even kijken of ik nog iets ga doen. Oké, ik zit dus nu in de auto. En ik zei net dat ik pauze had. En dat ik eigenlijk eventjes naar een winkel ging om een deken te kopen of zo. Dat heb ik uiteindelijk niet gedaan. Maar ik ben gewoon lekker op de bank gaan chillen en YouTube gekeken. Wat ik nu ga doen, ik ben nu net klaar met de repetities. En ik ga nu naar Ruben. Die woont ook in Amsterdam. Dus mijn broer Ruben. Dan ga ik hem ophalen. En dan gaan we naar het strand. Want daar gaan we eten. We gaan op het strand lunchen. Vanavond heb ik dus een leuke soort van reunieborrel met brugklas. Dus het wordt wel even een leuk dagje. Nou, laten we naar Ruben gaan. Ewa. Yo. Hey. Hey. Nou, wat leuk. Zeker. Dat je hier zo bent. Het is echt gezellig. Mooi, hè? De wijkpark. Ja. We gaan gelijk naar het strand. Wat gaan we doen? We gaan naar het strand. Lekker, pik! Nou, Ruben, we zijn er alweer op het strand. Heerlijk. Het was lekkerder weer eigenlijk. Ja, dat was top. Nu ja. Het is een beetje moeilijk weer. Ik loop hier zo bij met mijn korte broekje. Nou, ik heb een joggingbroek aan, want ik had vanochtend al uitgelegd dat ik een klofje altijd. Ik doe altijd mijn klofje aan. Ja, als je vroeg moet zijn. Als ik vroeg moet zijn, doe ik mijn klofje aan, want dan stap ik overal makkelijk in. Maar wij gaan dus even wat eten en dan ja. Dan ja. Dan nee. Dan ja. Vaste strand denk je eigenlijk wel dit. Ja. Best wel. Kijk, daar zijn ze weer. Daar zijn ze weer. Wat de fuck gebeurt hier? De auto. Die hele auto is in de fik of zo. Moet je even zeggen? Holy shit. Je raam open. Doe even je raam open. Is niet goed. Doe even je kamer weg. Zeg het even. Ewa Nivo. Yes. Jongens, ik heb mijn vader zover gekregen dat ik dus met zijn auto mag. Daar ben ik heel erg blij mee. Dus we gaan nu richting Amsterdam. We gaan naar de brugklasborrel. Wordt gezellig. We gaan weer alle leuke mensen zien, de regisseurs, de castleden. Dus het wordt weer een feestje! Oké, ik heb net Ruben afgezet bij station Sloterdijk en ik ga dus nu door naar het kantoor van Brugklas en dan gaan we gezellig alle mensen zien. Ik heb er echt heel erg veel zin in en ik, jullie zien zo wie er allemaal zijn. Ik ben nu aangekomen bij het kantoor van Brugklas en zoals jullie zien, het is heerlijk weer, man. En Ster is ook met de auto, is de auto van Sterren. Nou, niet de auto van Sterren, maar van de familie van Sterren. Maar het onweert ook een beetje, dus het is slecht weer, maar ik...
Ik denk dat we gewoon binnen zitten, dus dat is top. Ja! Sterre is er weer. Ik heb jou gemist. Yeah. Ik heb jou gemist. Nou, ik ben jongens, ik ben aangekomen op de bol. Weet je wat ik aan het doen ben? Vloggen. Ja, maar weet je wat ik aan het doen ben? Ik ga tegenwoordig weekvloggen uploaden. Ach, schat. Weet je waarom? Want ik wil niet een hele dag vloggen. Of dat is, vind ik, moeilijk. Dus ik ga nu lekker een weekje doen. Met alle leuke hoogtepunten, zoals jouw hoofd. Ook Daan is er weer. En Seppie is er weer. Oké, jongens. Ik heb al gehoord dat wij het mogen vertellen. Weten jullie al je verhalen? We weten wel. Ik heb het aan degene gevraagd die daarop gaan. Maar Sterre, wij worden tweede klasse. Yay! Dus wij zitten in de tweede klas, Sterre en ik. En bijvoorbeeld Claire. Niet Claire. Claire is gewoon Hallo. Van Brugger. Ik ben nog steeds klein. Maar dat is wel leuk. Dus wij zijn tweede klassers. En er zijn ook nieuwe mensen, maar die mogen natuurlijk nog helemaal niet zien. Oké, okay, we gaan dus een quiz doen. Een huis die onder de grond bevindt. B. Een Latijns woord voor niezen. C. Wereldburgers. Of D. Oh, C. Agent. C. Sowieso. Niet correct. Hoi. C. Sowieso. Papa. Niet zo hard. Yo mensen, het is vandaag dinsdag en ik zit weer in de auto zoals jullie zien. En het is vandaag echt een top weertje. Kijk, heerlijk weertje. En daar ga ik natuurlijk gebruik van maken. Want ik ga met vrienden van mij gaan we varen. Want een vriend van mij die heeft een boot. Dus dan gaan we in Haarlem varen. Ik heb er zin in. Ik ga nu even een vriend ophalen en dan gaan we naar de boot. Mooie lange broek, man. Nou, dit is het bootje. Heerlijk hoor. Lekker hoor. De boot zit vol met water, dus moeten we even wachten tot we kunnen. En dan kunnen we gaan. Kutboot. Kunnen we gaan. Wat zeg je dan? Kutboot is het. Pik je die. Deze man gaat van de brug springen. Ga je een bommetje doen of niet? Kijk maar. Kijk. Doe gewoon een bom mee. Doe salto dan. Ja, Pete, doe een salto. Kan ik niet, dat kan ik niet. Achteruit. Ja, dat ga ik niet. Daar gaat hij. Succes, Pete! Hij gaat nu van die brug af springen, dus wij gaan nu, daar nu heen varen zodat we hem gelijk kunnen oppikken als hij in het water zit. Dan zinkt hij. Pet zinkt hij. Kijk even staan. Wacht even, we zijn hier staan. Daar gaat hij. Pete, stop zo! Holy shit! Ik heb wel een keer uit. Hoe is het gegaan? Het was behoorlijk koud al, hè? Nou, Pete gaat weer wat geks doen, want Pete is gek. Pete gaat klimmen. Over de brug, Pete! Doe het springen! Pak jij die reling vast! Rustig. Doe het! Doe het! Oh nee! Oké, hij gaat er nu opklimmen en dan gaan wij doorvaren. Dan moet hij aan de andere kant moet hij weer de opkomen. Wacht, dat lukt je, Pete. Gewoon een hanger. Jawel, je kan het. Je moet hangen en dan optrekken. Ja, stop. Ja, Pete. Kom dan, Pete. Anders doe ik het wel. Ja, kom dan. Maar wie gaat er mee? Nou, ga je mee? Ja, dat lukt wel, dit lukt wel. Maar ga. Oh, het. Ik ga erover. Snel gaan.
Waar is hij dan? Laat ik zotten! Vaar maar naar de zijkant. Yo! Hey, laat maar, vaar maar naar de zijkant. Ja! Kijk, dames en heren, dit is opa. Opa, opa! Dit is Peet. Dit is erg gek. Dit is zeker opgevoerd. Nou, dat ging niet helemaal als gepland, want ik kon er niet meer aan de achterkant eraf. En nou, die stoot zijn knie. Poging 3 voor Peet. Poging 3. Poging 3. Spring. Heb je kan springen? Je kijkt je, oh dat heb ik. Ah, Peet man. Yo mensen, goedemorgen. Zoals jullie aan mijn hoofd wel zien is het weer vroeg. Het is 7 uur. Ik heb vandaag een redelijk drukke dag. Ik heb eerst opnames en dan ga ik daarna heb ik een best wel lange pauze volgens mij van 2 uur. En dan ga ik koffie drinken met Gerard. Dat is mijn manager. En met degene die de styling doet en zo bij mijn management. En dan heb ik vanavond heb ik een soort van YouTube. Het heet de Best Social Awards. En het is een soort van. Dat zijn de awards voor beste Instagrammer, beste musicalier, een beste video volgens mij en dat soort allemaal leuke dingen. Dus daar komen ook heel veel leuke mensen heen, dus dat wordt ook heel erg leuk. En vanavond ga ik waarschijnlijk uit, want mijn broer die moet draaien, mijn broer die is DJ. Dus daar ga ik ook eventjes kijken. En ik weet niet of ik jullie daar mee naartoe neem, maar ik ga eventjes kijken wat ik allemaal ga filmen. Ik heb gisteren niet gefilmd en dat komt omdat ik heb gisteren eigenlijk niet zoveel gedaan. Dus ja, ik was eigenlijk de hele dag thuis. Dus. Maar ik ga vandaag weer dus wel wat filmen, dus ja, ga lekker mee. Kijk, ik leen dus de auto van mijn opa Noma. En er zat opeens een vogelpoepvlek op en die zat helemaal aan een auto. Toen ging ik met een soort van, bij het tankstation met zo'n soort van ramenlapper, ging ik het weghalen. Maar er zat dus ijzer aan, dus ik heb gewoon eigenlijk een soort van een handtekening gezet op mijn kap. Dat moet ik dus laten vervangen. Dat is niet leuk, maar dat moet. Want anders dan geef ik een kapotte auto aan mijn opa en oma. En dat mag ook niet. Ik ben net hier bij GT2 daar bij de kapper geweest. Die hebben mij hier geknipt, dus het is echt een stuk korter. Hier de zijkantjes. Bovenop is het redelijk lang gebleven. En dan hier ook weer kort. Dus ik ben weer helemaal fresh voor vanavond. Want vanavond hebben we de Best Social Awards. Dus dan ben ik een beetje fris daar. Het is nu 4 uur en ik ben omgekleed in mijn eigen kleding weer. En ik sta op het punt om naar huis te gaan. Dan ga ik naar huis, ga ik daar heel even chillen. En dan ga ik me klaarmaken voor de Best Social Awards. En dan gaan we vanavond Ruben supporten als hij moet draaien. Dus het wordt nog een leuke dag, avond. Eigenlijk. Dus ik ga nu lekker de auto in. Ik spreek jullie zo. Jongens, weet je wat het allerleukste is aan autorijden? File. Ik hou van file. Wat is het toch leuk? Het is echt super fijn dit. Wacht. Wat zei je? Ik ben weer terug. Ik heb geen idee. Maar één idee? Nee. Of niet? Weet gewoon niet. Ja, goed gesprek man. Nou jongens, ik heb me dus al omgekleed voor de Social Awards. Ik heb een soort van geruite, ja zo'n pakbroek, maar dan geruit. Met mijn Yeezys eronder. Twee kettingen wit shirt en dan heb ik ook nog in hetzelfde ruitje als deze. En jasje, dus dan heb ik een soort van kleurrijk gezellig pak. Ook voor alle lieve berichtjes in mijn DM. Ga er vooral mee door. Ik probeer overal op te reageren. Lukt me niet altijd. En ja, super bedankt. Super bedankt. Willeke. Passayento. Wij zijn niet brutaal. Harpoen wil ik kaal. Wij meiden gaan viraal. Wij jongens gaan viraal. Wij stunten. Ja, genoeg. Yeah, man, hey, yes! Woe! Een applaus voor Bram! Ik heb voor het eerst een stukje gedaan. Dat was geweldig, dat die hond. Dat was echt. Hij spreekt geen Frans. Ik zit nu weer in de auto en ik ga weer lekker naar huis. Het is nu 10:30. Om 12 uur moet Ruben draaien, dus ik ga nu richting huis. Dan ga ik hem nog een beetje helpen met een paar lekkere nummertjes uitzoeken. En dan gaan wij richting Haarlem. Daar heb ik tickets mee.
even kijken of we iets kunnen eten. Hoe was het draaien? Ja, dat was wel lachen. Ging best goed. Ja? Ja man. Mooi man. Maar ik ben hier wel echt gesloopt. Dat snap ik, dat snap ik. En jij? Nou, wij komen dus net terug uit de stad en ja, Ruben gaat nog wat eten. Ik ga snel mijn bed in, want ik moet morgen weer draaien. Maar het was wel heel erg gezellig, moet ik zeggen. Zeker weten, maar nu zeg ik draaien, ik wist dat ik ook moet DJ'en. Nee, ik moet opnemen, ik moet scènes opnemen. Kijk door. Nee, maar jongens, ik ga lekker slapen en dan moet ik morgen weer draaien. Dus dan zie ik jullie dan weer. Joe. Goedemorgen mensen, ik ben weer wakker en het is 12:30. En het is 12:30 en ik moet om 1:00 moet ik weg. Want dan ga ik richting Amsterdam voor de opnames van GTST weer. En gisteren is het laat geworden, maar dat maakt eigenlijk helemaal niet uit. Want ik weet van mezelf dat ik ongeveer rond de 6 à 7 uur slaap nodig heb. En dat heb ik nu makkelijk gered. Ik heb nu 8,5 uur geslapen of zo. Dus ja, dit is gewoon heerlijk. En ik ga dus nu gewoon lekker naar de set. Wat heel chill is, is lekker weer buiten. En daar word ik altijd heel vrolijk van. Uiteindelijk heb ik die vrijdag eigenlijk helemaal niks meer gefilmd. En toen ben ik die avond uitgegaan. En toen was ik die dag daarna heel erg brak op zaterdag. En toen heb ik ook niks gefilmd. En toen was het zondag. Yo mensen, goedemiddag. Het is vandaag zondag. En ik heb gisteren eigenlijk helemaal niks gefilmd. Dat kwam omdat ik de dag ervoor ben uitgeweest. En ik was een beetje brakjes. Dus ik heb eigenlijk helemaal niks uitgevoerd die dag. Het is vandaag vaderdag, zoals jullie waarschijnlijk wel weten. Zondag. En ik moet aankomende woensdag moet ik weer spelen met Creators FC. Dus ik ga eventjes gezellig voetballen met mijn broer en mijn vader. Dus ja, het is echt een paar minuten fietsen. En dan zijn we op het voetbalveld. Dus wij gaan even een soort van trainen. En gewoon een beetje voetballen. Dus let's go. Hey man, doe eens even stil joh! Die bal moet opgepompt worden toch? Klikbaar. Hij kan niet meer voetballen! Hij kan niet meer voetballen, hij schiet gewoon de bal tegen mijn camera aan. Dit is toch niet normaal hè, dit is toch niet normaal. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color so police. Ziet er toch lekker uit, hè, met de zonnetje en het gras zo. Oh. Lekker, Ruup! Hij krijgt het voor elkaar om vanaf daar, over dit hek, over dat hek, helemaal naar de andere kant, naar het hockeyveld. Heel goed. Oh, daar komt de bal. Ah, voorbij! Komt-ie! Draai hem erin. Yes! Is het moeilijk? Ja, ik raak hem even net te lekker. Ruben die vraagt net aan mij van, denk je dat je sneller bent dan mij? Dus wij gaan even een potje sprinten. We gaan van die kant van het veld naar die kant van het veld rennen. 3, 2, 1! Nou, ik heb natuurlijk gewoon een sprintje gewonnen. Oh, dat sowieso. Nee. Alleen ik ben nu echt kapot en eigenlijk wil ik gewoon niet naar huis. Ik heb dorst. Ja. Want ik heb dorst. Ah, jammer man, geen controle. Ik zeg net letterlijk 2 seconden dat ik dorst heb. Oh, wat ben je topper. Dat het geen mamadag is, joh. Huisiedag. Waar ga je heen? Oh, oké. Thanks. Wat een topper is het ook, hè? Mijn moeder die gaat nu lopen in de duinen. Maar ze heeft even een fles limonade afgeleverd. Dit is toch top? Lekker man. Heerlijk. Oké, nu komt iets spannends. Namelijk, Ruben die zegt tegen mij: oké, als ik hem in 1 keer op de lat schiet, wat krijg je dan van me? Dus ik zeg: oké, 100 euro. Dus als jij hem nu op de lat schiet in 1 keer, krijg je weer 100 euro. Oh, wat ga ik doen? Wat ga ik eigenlijk doen? Mis dan. Oh. Dat was ik zo dichtbij. Dat was close. Oh, bijna 100 euro verdiend. Jongen, ik had spanning. Maar, maar gelukkig heb je geen 100 euro verdiend, want dat is van mij. Nou, we zijn nu weer klaar met voetballen. En we hebben net 12 minuten rondjes om het veld gelopen. Dus ik ben kapot. En nu moet ik ook nog naar huis fietsen.
Dus dat is helemaal niet leuk. Ja, ik ben nu weer lekker thuis, maar ik ben toch wel echt een beetje kapot van het voetballen. Want mijn conditie is niet bepaald goed of zo. Dus ik ben nu gewoon lekker mijn tekst aan het leren. En dan ga ik zo lekker eten. En dan is het weer einde van de dag eigenlijk bijna. Maar jongens, kijk even naar dit weer. Hier word ik wel echt heel erg blij van hoor. Tjoh. Oh, wat lekker zeg. Wat is dit? Huh? Een velletje op. Er zit ook een velletje op. Moet het eraf? Nee. Ik weet het niet. Laat me erop. Is prima zo. Is helemaal goed. Ik heb net al laten zien dat het lekker weer is. En bij lekker weer hoort barbecuen. Ja. Ja, het is best tijd. Ja, het klopt. Je hebt het maar zwaar hè. Met zo'n... Met zo'n vachtje. Ik heb net gedoucht en ik ga lekker slapen. En het is zondag en het is de laatste dag van de week. Dus daarmee sluit ik deze video af. Vond je deze video leuk en wil je meer weekvlogs? Laat dan even een like achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan spreek ik jullie later.